Ja, dank u wel, voorzitter. En uiteraard heb ik veel begrip voor de zorgen over de hoge energierekening die de heer Wilders hier verwoordt. En heel veel Nederlanders hebben daar natuurlijk mee te maken. Ik zou graag één klein stapje terug willen doen, want wat is nou de oorzaak eigenlijk van de energiecrisis waar we in zitten? En dat is de oorlog van Rusland in Oekraïne. En Rusland die gas ook als strategisch wapen inzet. Voor de oorlog kwam nog zo'n 40% van het gas in Europa uit de Russische Federatie. En dat neemt nu heel snel af richting nul. En energiebesparen is daarom noodzakelijk om zo snel mogelijk onafhankelijk te worden van dat Russisch gas. Dat is een oproep ook die breed door deze Kamer wordt gedeeld. En daarom zijn we al lang in dit jaar begonnen met een oproep aan mensen om energie te besparen. Met de campagne Zet ook de knop om, omdat het de snelste manier is om je energierekening te verlagen en op die manier ook een steentje bij te kunnen dragen aan de leveringszekerheid in Nederland. En dat heeft ook effect gehad, want nergens in Europa is er het afgelopen jaar zoveel gas bespaard als hier in Nederland, mevrouw de voorzitter. Maar niet iedereen kan besparen. Want een groep mensen heeft echt grote problemen met het betalen van een hoge energierekening. En er is ook een groep mensen die al niet of nauwelijks in staat is om te besparen, omdat ze al veel langer die thermostaat laag hadden staan, omdat ze gewoon breder dan alleen een energierekening worstelen met hoge kosten en een koopkracht. En het kabinet heeft op verschillende manieren proberen tegemoet te komen aan die zorgen. Door op Prinsjesdag een pakket van 17 miljard euro te presenteren met onder andere verhoging van het minimumloon, een zorgtoeslag die wordt verhoogd. En natuurlijk ook dit jaar al maatregelen zoals een extra energietoeslag voor lage inkomens, een verlaging van de energiebelasting in 2022 en 2 keer 190 euro in november en december om mensen tegemoet te komen in die kosten. Maar de belangrijkste maatregel, voorzitter, is het prijsplafond. Dat ingaat op 1 januari aanstaande. Een prijsplafond voor gas, elektriciteit en warmte, waarbij mensen tot een bepaald verbruik een maximumprijs betalen. En voor ongeveer 60% van de huishoudens geldt dat zij dankzij dat prijsplafond straks met hun volledige verbruik onder dat plafond komen te vallen. En dat is eigenlijk de beste route naar meer rust en zekerheid op die energierekening. En ik verwacht ook binnen een aantal dagen samen met de staatssecretaris van Financiën antwoord te kunnen geven op de motie Kops, hoe we ook mensen met een blokaansluiting een financiële tegemoetkoming gaan geven in 2023. En door deze maatregelen, voorzitter, is het aantal huishoudens met een risico op betalingsproblemen wordt gehalveerd. Van 1 miljoen naar 430.000 huishoudens. En daarnaast hebben we nog een aangescherpt afsluitbeleid en komt er een apart noodfonds van de minister voor Armoede en Participatie om ook nog gericht mensen te ondersteunen waar nodig. Heer Wilders. Voorzitter, dit kabinet snapt de dramatische situatie waar miljoenen mensen in Nederland nu in zitten totaal niet. Uit de antwoorden van de minister blijkt dat hij geen idee heeft, hij gaat er ook niet op in, van het leed in de Nederlandse huiskamers. Ik neem aan, mevrouw de voorzitter, dat deze minister zelf geen probleem heeft met het betalen van zijn eigen energierekeningen, want hij verdient heel veel geld. En ik ga er ook van uit dat bij hem thuis we geen lege koelkast aantreffen, mevrouw de voorzitter. En ook vermoed ik dat het in zijn woonkamer geen 15 graden zal zijn, zoals bij heel veel mensen thuis wel, maar behagelijk warm. Hij vliegt in zijn functie als minister ook naar de klimaattop in het zonnige Egypte om daar een miljardenfonds in Afrika op te richten. Maar ondertussen laat hij zijn eigen volk letterlijk en figuurlijk in de kou staan. Het tegengaan van de opwarming van de aarde vindt hij belangrijker dan het tegengaan van de vrieskou in de Nederlandse huiskamers. Hij heeft ook geen idee hoeveel erger het nog allemaal gaat worden de komende weken, laat staan maanden. Mensen zullen in nog veel grotere problemen komen. Ouderen, gezinnen, kinderen. Voorzitter, dit is het kabinet van de kilte, van de kou, van de armoede. Ze kiezen er bewust voor miljoenen Nederlanders financieel de afgrond in te werken. En dat prijsplafond van u, meneer de minister, is niet genoeg. En het is ook te laat. Doe meer. Maak van die 190 euro energietegemoetkoming 1000 euro per huishouden en betaal dat meteen uit. Zet meteen de BTW op energie op 0%. Doe dat ook met boodschappen. Schaf het eigen risico in de zorg af. Verlaag de huren. Help onze mensen. Dat is uw taak, het helpen van onze mensen. En betaal dat allemaal maar uit, die 100 miljard euro die nu in het Klimaat- en Stikstoffonds zit. En uit het invoeren van het asielstop. Voorzitter, het is onacceptabel dat wij de hele wereld helpen en onze eigen mensen in de kou laten staan. De minister. Ja, voorzitter. De heer Wilders en ik hebben als Kamerlid en minister allebei een riant salaris. Dus we doen dit inderdaad niet voor onszelf. We doen dit
voor mensen in Nederland die heel veel moeite hebben om de eindjes aan elkaar te knopen en die door deze energiecrisis, stijgende kosten, ook grote zorgen hebben over hun eigen financiële situatie. En de heer Wilders heeft niet heel goed naar mijn antwoord geluisterd, want ik heb hem net al uitgelegd dat we een pakket van 17 miljard hebben met daarbovenop nog een prijsplafond dat mensen rust en zekerheid geeft. En we gaan niet alleen maar via de energierekening de problemen met koopkracht oplossen. We kunnen via de energierekening zorgen voor meer rust en voorspelbaarheid voor de kosten die mensen voor energie moeten maken. Maar daarnaast zijn we dus ook bezig met de zorgtoeslag, het verhogen van het minimumloon en daarmee in de breedte ook het versterken van de koopkracht van Nederlandse huishoudens. En het is natuurlijk heel goed te horen dat ook de PVV-fractie initiatieven neemt om mensen thuis te bezoeken, mensen ook te voorzien in boodschappen die nodig zijn. Je ziet dat soort initiatieven in het hele land ontstaan. Ook veel mensen die hun 2 keer €190 nu doneren aan gezinnen die dat wel kunnen gebruiken of die dat doneren aan de voedselbank. Maar onder de streep wil je natuurlijk dat dat soort initiatieven op een gegeven moment steeds minder nodig zijn en dat we onze huishoudens via de ondersteuning vanuit de overheid eigenlijk al een fatsoenlijk bestaansminimum geven. En daar zit het kabinet zich ook voor in. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Er is een aantal vervolgvragen. Graag kort en krachtig. Allereerst mevrouw Marijnissen, SP. Voorzitter, er is zoveel geld in Nederland. Grote bedrijven maakten nog nooit zoveel winst als nu. Er waren nog nooit zoveel rijken en ze waren nog nooit zo rijk als nu. De overheid krijgt miljarden extra binnen door de hoge prijzen. Hoe kan deze minister dan in vredesnaam accepteren dat we dit weekend zagen dat mensen uren in de rij staan voor de voedselbank? Hoe kan deze minister accepteren dat de helft van Nederland gewoon benauwd is, bang is om de verwarming aan te zetten? De minister. Ja, voorzitter, allereerst denk ik de groep die het hardst wordt geraakt, die moet je ook het meest helpen. En dat is niet alleen maar op korte termijn met het prijsplafond, maar is ook door bijvoorbeeld via het Nationaal Isolatieprogramma ervoor te zorgen dat we juist die slechtste woningen, waar de mensen met de laagste inkomens vaak zitten, dat die huizen ook het snelst worden verduurzaamd. Zodat je een prettig leefklimaat hebt met een veel lagere energierekening. En daar richt de minister van Volkshuisvesting zich ook op, samen met gemeentes en woningcorporaties die hier massaal mee bezig zijn. En op de korte termijn moet je mensen dan financieel tegemoetkomen. Dat doen we met die 290 euro, met het prijsplafond, de regeling voor blokaansluitingen dit jaar, een extra energietoeslag voor de laagste inkomens, om die pijn van deze energiecrisis zoveel mogelijk te verzachten. Ik wil wel ook het beeld wegnemen, voorzitter, dat energiebesparen als zich iets slechts is. Dat is het niet. Kijk, voor een groep mensen in Nederland is het geval dat ze al langer bezig zijn met energiebesparen en eigenlijk die thermostaat niet nog heel veel verder naar beneden konden zetten. Maar heel veel Nederlanders hebben dit jaar pas ontdekt dat die thermostaat een paar graden naar beneden kan, dat je dan nog steeds een prettig leefklimaat in je woning hebt en dat je daarmee je eigen energierekening verlaagt, maar ook de energieleveringszekerheid voor heel Nederland helpt versterken. Mevrouw Marijnissen. Voorzitter, ik vind dit zo pijnlijk. We kennen dit D66-verhaal nu wel. En de campagne, de zet de knop om of weet ik veel hoe het allemaal heet. U gaat toch totaal voorbij aan het punt dat ik maak. Waarom wij hier staan. Namelijk dat heel veel mensen in Nederland die knop helemaal niet om kunnen zetten. Want die verwarming gaat überhaupt al niet aan. Dus kom dan niet aan met uw besparingsregels. En nota bene, we weten dat juist de mensen met de laagste inkomens al het meeste besparen en er het minste van profiteren. Dus dat is onzin. Maar mijn vraag is, hoe kunt u accepteren, terwijl er zoveel geld is in Nederland, ik noemde net op, dat we het Rode Kruis hebben dat voedselpakketten uit moet delen. Dat mensen bang zijn om hun verwarming aan te zetten. Dan faalt u toch als kabinet. Dank u, de minister. Ja, voorzitter, ik heb net ook al aangegeven dat we veel meer doen dan alleen dat prijsplafond. Of veel meer doen dan alleen die 2 keer €190. Er zit in het Prinsjesdagpakket een pakket van vele miljarden om de koopkracht in de breedte te ondersteunen. Die er juist ook op is gericht om mensen met de laagste inkomens en de lage middeninkomens het komende jaar ook het meeste ondersteunen in die koopkracht. Zodat er dit soort beelden, want het is natuurlijk, je wil niet in een rijk land wonen waar mensen massaal in de rij moeten staan voor de voedselbanken. Dus dat vraagt ook veel breder dan alleen maar vanuit de portefeuille energie een hele stevige inzet om dat soort armoede te bestrijden. En daar zijn we ook volop mee bezig. De heer Nijboer, PvdA. Voorzitter, ik was het eens met de vragen van mevrouw Marijnissen. En ik heb haar ook nooit horen zeggen dat verduurzaamheidsmaatregelen slecht zijn. Maar ik heb een ander probleem, voorzitter. Dat is namelijk de sportclubs. Die gaan ten onder. De voetbalverenigingen, de tennisclubs, ze gaan echt ten onder. En minister Helder was wel helder. Die zei namelijk, we kunnen niet alles. Maar dat is echt onder de maat en onacceptabel, voorzitter. En ik vraag de minister voor Klimaat en Energie of hij het met de PvdA en anderen in de Kamer eens is dat er echt een noodplan voor de sportclubs moet komen. Want die halen het anders volgend jaar niet. En dat is voor onze samenleving onacceptabel. De minister.
Voorzitter, het kabinet heeft na aanleiding van verschillende Kamermoties die zijn aangenomen bij zowel de politieke beschouwingen als de financiële beschouwingen, eigenlijk in de breedte gekeken naar hoe kunnen we gerichtere ondersteuning leveren bovenop of naast het prijsplafond dat we invoeren en de TEC-regeling voor ondernemers. Daar is ook in de najaarsnota extra geld voor sportclubs uitgetrokken. Daarmee zijn niet alle problemen van sportclubs opgelost. Dat erken ik ook richting de heer Nijboer. Maar dit is de regeling die minister Helder van Sport heeft uitgewerkt naar aanleiding van die Kamermoties. De heer Jansen, Forum voor Democratie. Dank u wel, voorzitter. Ja, de minister schetst een scenario alsof dit ons allemaal is overkomen, alsof we dit niet hadden kunnen zien aankomen. Het kabinet heeft er zelf voor gekozen om Groningen te sluiten. Dat is nu een onderwerp wat nu buiten beschouwing wordt gelaten. Maar we kunnen zelfvoorzienend zijn. We hoeven niet afhankelijk te zijn van Russisch gas. En dan kan ook de verwarming weer aan bij mensen thuis. En de minister heeft eerder gezegd, als er echt nood aan de man is, als het echt erop aankomt, dan gaan we dat scenario bekijken. Is het feit dat nu de helft van de Nederlanders ervoor kiest om in de kou te gaan zitten, is dat punt nu eindelijk bereikt voor de minister om te zeggen, we gaan die Groningers compenseren, maar we gaan de gaswinning hervatten? De minister. Voorzitter, we hebben ook aan de Groningers beloofd dat we ons ook eindelijk een belofte aan Groningen gaan houden, namelijk veiligheid voor de Groningers op 1. En daarom heb ik altijd gezegd, inzet van Groningen-productie is mogelijk in een geval van acute nood, als er echt extreme schaarste is in Europa en de veiligheid onder druk komt te staan. En dat is op dit moment niet het geval, omdat we massaal maatregelen hebben genomen om die gasleveringszekerheid in Europa ook deze winter voor elkaar te krijgen. En meer Groningen-productie gaat de prijs op de wereldmarkt wat dat betreft niet zo hard verlagen dat dat alle betalingsproblemen oplost. Dus ik vind dat eerlijk gezegd ook eigenlijk een vals beeld om aan mensen voor te spiegelen dat als we Groningen-productie opschroeven, de veiligheid van Groningers weer in de weegschaal leggen, dat we dan de problemen van deze energiecrisis kunnen oplossen. Dus dat gaat gewoon niet gebeuren. Ja, de heer Jansen. Ja, die veiligheid kan gegarandeerd worden, hè? Daar zijn gewoon plannen voor. Maar vindt de minister dan niet zo dat dit al een noodsituatie is? Dat de helft van de mensen dus ervoor moet kiezen om in de kou te zitten, om de verwarming uit te laten. Dat is toch al een noodsituatie? Minister. Nou, voorzitter, kijk, in Nederland en in heel Europa worden huishoudens en bedrijven geconfronteerd met die hele hoge energieprijzen. En iedereen probeert zich daar zo goed mogelijk op aan te passen. We proberen met dat prijsplafond mensen zo goed mogelijk tegemoet te komen. Maar het is echt een vals beeld om te schetsen dat meer Groningen-productie al deze problemen in Nederland en Europa kunnen oplossen. Dus dat gaan we ook gewoon niet doen. Die veiligheid van die Groningers staat nu eindelijk op 1 in die afwegingen. De heer Klaver, GroenLinks. Ja, voorzitter. Het klopt helemaal dat er heel veel gebeurt dit jaar. Maar dat gebeurde ook het jaar hiervoor. En we zien nu de problemen zich alweer opstapelen. We zien nu bijvoorbeeld dat de kosten voor de kinderopvang zo hard doorstijgen. En dat wordt niet gecompenseerd door de overheid. En ik maak me zorgen, vooral over kinderen. Omdat steeds meer kinderen in dit land opgroeien in armoede. En eigenlijk wil ik de harde toezegging van deze minister namens het kabinet, dat we ervoor gaan zorgen dat die stijging van de kosten in de kinderopvang, dat we daar gezinnen mee gaan helpen. De minister. Ja, voorzitter, die toezegging kan ik hier niet doen. Ik sta hier als minister voor Klimaat en Energie voor een hele specifieke vraag van de heer Wilders. En dat vraag u, dit zit echt op het domein van een van mijn collega's. Dus ik kan nu niet voor haar spreken, omdat ik niet met haar hierover over heb gehad. Punt is wel, en dat ben ik heel erg met de heer Klaver eens, hoe gaan we nou deze situatie voor zijn? En daarom heb ik ook aan de Kamer in het debat vorige week toegezegd dat we uiterlijk in mei komen met mogelijke opties die we vanaf 2024 kunnen inzetten. Het prijsplafond is bedoeld om in 2023 die energiekosten zo goed mogelijk te compenseren. Maar je wil daarna eigenlijk een veel gerichtere regeling, eigenlijk in de lijn van de vraag van mevrouw Marijnissen, zodat het geld vooral ten goede komt aan de gezinnen die er ook het meest mee geholpen zijn. Gezinnen waar vaak ook die energiearmoede en die kinderarmoede plaatsvindt. Want wij hebben ook in het coalitieakkoord met elkaar afgesproken dat we juist die energiearmoede en die kinderarmoede willen uitbannen. Dank u wel. De heer Erkens, VVD. Ja, voorzitter, de minister heeft in eerdere debatten aangegeven dat we de komende jaren te maken krijgen met hoge energieprijzen. Volgens mij moeten we het onderliggende probleem oplossen. Dat is het feit dat dat aanbod en vraag niet matchen met elkaar op dit moment. De minister heeft het over energiebesparing gehad, maar ik wil van hem ook weten wat hij gaat doen aan die aanbodkant. En specifiek wil ik dan ook van hem horen hoe hij gaat zorgen voor lange termijn inkoopcontracten. We hebben gezien dat Duitsland er nu eentje met Qatar heeft afgesloten. Op dit vlak, waar is de minister mee bezig om ervoor te zorgen dat niet de komende 3-4 jaar met elkaar in deze Kamer de discussie gaan voeren over de impact van die hoge energieprijzen? De minister. Ja, voorzitter, naast inderdaad het zoveel mogelijk verlagen van het energieverbruik in Nederland, moet je er ook voor zorgen dat je die Russische fossiele energie kan vervangen. Je wil zo snel mogelijk door met de energietransitie, zodat het echt duurzame energie is. Maar we weten ook, in de komende paar jaar zullen we nog deels fossiel met fossiel moeten vervangen.
Het is echt een groot compliment aan partijen als GasUnie die ervoor hebben gezorgd dat de importcapaciteit in Nederland op zo'n korte termijn is toegenomen in de Eemshaven en in Rotterdam. En ik verwacht op korte termijn besluiten te kunnen nemen over verdere uitbreiding van die importcapaciteit, zodat ook nog meer inkoopcontracten kunnen worden afgesloten door de partijen die dat al doen in Nederland. Dat zijn veelal particuliere bedrijven, maar in beperkte mate ook staatsdeelnemingen die ons helpen bij het vullen van de gasopslagen. Onder andere minister Schrijnemacher is de laatste tijd regelmatig al op buitenlandse reizen geweest, waar we ook de handelssamenwerking met landen als Oman verder hebben versterkt, zodat we ook die energieleveringszekerheid naar Nederland verder kunnen versterken. En dat zullen we ook de komende tijd blijven doen met andere landen, niet alleen in het Midden-Oosten, maar ook in andere delen van de wereld. En dan is mijn inzet, voorzitter, en daar wijken we wat af van de Duitsers, dat we ook echt proberen gecombineerde contracten te maken met LNG op de korte termijn, maar ook zo snel mogelijk de overstap naar groene waterstof, die ons echt die lange termijn leveringszekerheid gaan bieden. De heer Ginwes, ChristenUnie. Ja, voorzitter. Afgelopen weekend was het koud. En in slecht geïsoleerde huizen waar de kachel uitbleef, was het ijskoud. En in huizen waar de kachel wel aanging, ging er voor meer dan €100 aardgas doorheen. En de ombudsman die drukte ons en het kabinet afgelopen vrijdag met de neus op de feiten dat energiearmoede enorm is in ons land. En dat Noordoost-Nederland rood kleurt. En dat 4 miljoen mensen geen mogelijkheid zien om hun huis beter te isoleren. Heel veel van het geld van het Nationaal Isolatieprogramma gaat naar subsidieregelingen die achteraf worden uitgekeerd. Er gaat ongeveer 1 miljard naar gemeenten om mensen die in die energiearmoede zitten aan de voorkant te helpen. Is de minister bereid om een groot deel van het isolatieprogramma in te zetten op die gemeenten die aan de voorkant mensen kunnen bereiken, maar mensen die geen enkele euro over hebben, om hen juist hun huis te helpen verduurzamen. Want die energieprijzen die hoog zijn, die blijven voorlopig nog bij ons. Dank u wel. Ja, voorzitter, je wil zoveel mogelijk voorkomen. Voorkomen dat mensen in deze ellendige situatie terechtkomen. Dat doe je door huizen gewoon simpelweg te verbeteren, zodat mensen niet zoveel energie hoeven te verbruiken. Ik was gisteren met de minister voor Volkshuisvesting op werkbezoek in Almelo op uitnodiging van de Twentse gemeente, die ook voor hun regio nu een specifieke aanpak aan het uitwerken zijn om de 13.000 slechtste woningen in die regio versneld aan te pakken. En daar echt zeg maar door alle gebaande paden en alle regelingen die we hebben heen te gaan en gewoon met een integraal plan te komen met woningcorporaties samen. Hoe help je nou de mensen in de slechtste woningen ook het snelst? En dat zijn denk ik de goede voorstellen, want daarmee kan ik ook met de minister van Volkshuisvesting kijken. Zijn we nou dat Nationaal Isolatieprogramma het meest gericht aan het inzetten of kan het in die goede samenwerking met gemeentes nog slimmer? We zullen moeten kijken hoe we dan verstandig met dat geld omgaan. Maar dit soort initiatieven zijn denk ik wel, verdienen wel onze ondersteuning, omdat dat waarschijnlijk veel sneller gaat helpen in het terugdringen van die energiearmoede dan wanneer iedereen het voor zichzelf moet gaan doen. De heer Ginwes. Dank, daar ben ik van overtuigd. En is de minister dan bereid omdat uit het rapport bleek dat er zo enorm verschil is tussen de ene gemeente en de andere gemeente. De ene gemeente heeft totaal geen effectief isolatiebeleid, de andere gemeente heel goed. Dat bijvoorbeeld de 5 beste gemeenten in Nederland een voorbeeld worden gesteld aan die andere gemeenten, zodat de komende jaren veel minder mensen in die kou hoeven te zitten waar we het eerder over hadden. Ja, voorzitter, er zijn 2 dingen aan het doen. Allereerst ook überhaupt binnen het warmtefonds en de andere regeling die we hebben, de aanvragen daarvan veel makkelijker te maken. Zodat mensen niet meer 13 formulieren hoeven in te sturen, als ze gewoon aan de slag willen met isoleren. Dus dat zijn korte termijn verbeteracties die daar al kunnen plaatsvinden. En het lijkt me een hele goede suggestie om binnen het kenniscentrum dat we hebben en het Nationaal Isolatieprogramma vooral ook die best practices te delen, zoals ook de fixbrigades natuurlijk heel snel over het land zijn uitgerold, omdat het goede voorbeeld van Amsterdam eigenlijk door andere gemeentes kon worden opgepakt. Dus laten we dat ook doen bij de meer grootschalige bewegingen rondom isoleren. De heer Van Baarle-Denk. Ja, voorzitter, dank u wel. 430.000 huishoudens. Deze minister die was net heel erg trots toen hij aangaf van dit kabinet doet zo ongelooflijk veel en halveert het aantal huishoudens dat betalingsproblemen heeft. Maar voorzitter, dit kabinet zou zich eigenlijk moeten schamen, want het zijn er nog steeds 430.000 huishoudens, meer dan 1 miljoen mensen die afstevenen op armoede. En voorzitter, dan kan deze minister toch niet volhouden dat dit kabinet voldoende doet. Dan zou deze minister dus eigenlijk die 430.000 huishoudens meer moeten bieden. Met extra koopkrachtmaatregelen, met extra middelen om aan armoedebestrijding te doen. Want dit kunnen we toch niet accepteren dat we daarop afstevenen. De minister. Nou, voorzitter, 430.000 is natuurlijk nog altijd veel te veel. Dat ben ik helemaal met u eens. 1 miljoen, waar we op afstevenden, was natuurlijk volstrekt onacceptabel. Dus het feit dat we nu met dit pakket en dat prijsplafond dat risico in ieder geval kunnen halveren, dat is denk ik een
teken dat dat prijsplafond een verstandige keuze is geweest. Ook onder aanmoediging van uw Kamer om dat in te voeren. Maar juist omdat er dus nog zo'n groep overblijft, moeten we er echt voor zorgen dat we na een jaar met het prijsplafond regelingen kunnen inzetten die veel gerichter zijn en juist die onderkant van de inkomensgroepen veel meer ondersteunt. Want dit zijn eigenlijk de groepen die ook de meeste ondersteuning nodig hebben. Maar de eerlijkheid is ook, voorzitter, dat we in deze zeer korte tijd niets anders konden dan een generieke regeling als het prijsplafond uit te werken. Heer Van Baarle. Nou ja, voorzitter, na een jaar. Dus dat betekent dat dit kabinet het gewoon accepteert dat volgend jaar 430.000 huishoudens, meer dan 1 miljoen mensen, volgend jaar afkoersen op armoede. Nou, voorzitter, het laat de mensen in dit land het even tot hun inzinken. Dat we een regering hebben die het gewoon accepteert dat er volgend jaar 430.000 huishoudens op armoede afstevenen. Waarom doet u nu niet iets voor die mensen? Waarom laat u die mensen volgend jaar stikken? U bent grondwettelijk verplicht om voor mensen te zorgen. U doet het niet. De minister. Ja, voorzitter, door de invoering van het prijsplafond gaan we van 1 miljoen mensen met het risico op betalingsproblemen naar 430.000. Dat is dus nog steeds het risico. Ik wil niet zeggen dat het bij al die mensen zich voordoet, maar belangrijk is dan wel dat we naast het prijsplafond ook andere maatregelen treffen, zoals ik net ook al aangaf, aanpassing van de zorgtoeslag, verbetering van het minimumloon, maar ook, en die oproep zit ook vanuit alle experts, planbureaus, noem het maar op deze week weer, verbetering van de lonen. En dat is niet iets wat alleen de overheid moet doen, dat is ook iets wat het bedrijfsleven moet doen om ook in deze tijden de loonpositie van werknemers te verbeteren, zodat daarmee ook een koopkracht wordt ondersteund. Dit kabinet neemt wel echt degelijk zijn verantwoordelijkheid met dit zeer forse pakket om die enorme klappen van de oorlog in Oekraïne en de energiecrisis te helpen verzachten. De heer Kops, PVV. Ja, voorzitter, het prijsplafond rammelt aan alle kanten. Het is gewoon niet voldoende. De helft van alle huishoudens komt met hun verbruik boven dat plafond uit en gaat voor dat verbruik dan de absolute hoofdprijs betalen. En de vraag is, waarom is dat eigenlijk? De minister heeft het telkens over energiebesparing en verduurzaming. En ook als we al zijn brieven lezen, dan is de conclusie, het is gewoon beleid, klimaatbeleid. De mensen mogen niet voldoende gecompenseerd worden, want mensen moeten geprikkeld worden om te gaan energie besparen en te verduurzamen. Maar wie nu in de kou zit, die kan helemaal geen energie besparen. En wie nu in armoede leeft, die kan helemaal niet gaan verduurzamen. En daarom, voorzitter, de vraag en oproep aan de minister, waarom kapt u nu niet met dat klimaatbeleid en verruimt u dat prijsplafond, zodat mensen echt worden gecompenseerd? Minister. Voorzitter, we hebben het prijsplafond aangepast op verzoek van de Kamer, waardoor nog meer huishoudens met hun verbruik onder dat prijsplafond vallen. En ook voor een groot deel van de huishoudens geldt dat het grootste deel van het verbruik door dat prijsplafond wordt gemaximeerd op prijs. En we zullen ook regelmatig de maandcontractprijzen van energiebedrijven publiceren om hen ook te dwingen hun best te blijven doen tegen zo laag mogelijke kosten energie aan Nederlandse huishoudens te leveren. En dan de vraag van de heer Kops om dan maar te stoppen met het klimaatbeleid. Ja, dat zou natuurlijk het allerdomste zijn om nu te doen. Als we vaststellen dat we te lang verslaafd zijn geweest aan goedkope fossiele energie uit Rusland, dat we te lang veel te weinig hebben gedaan aan energiebesparing, waardoor we nu zo hard worden geraakt door deze energiecrisis. Het klimaatbeleid is er juist op gericht dat we onafhankelijker worden, dat we beter weerbaar zijn tegen dit soort crisissen. En daar is dat klimaatbeleid dan ook op gericht. Heer Kops. Dat klopt natuurlijk niet, voorzitter, want bijvoorbeeld door het sluiten van de kolencentrales zijn de gascentrales harder gaan draaien. Dus door dat klimaatbeleid van deze minister zijn we alleen maar meer afhankelijk geworden van gas. Maar ik heb nog een andere vraag, voorzitter. Want de minister die zegt, ja, huishoudens die worden nu niet meer van energie afgesloten. Het probleem is dat de huishoudens zichzelf feitelijk afsluiten van hun energie uit angst voor die enorme kosten. En dat kan natuurlijk niet, want energie is een basisbehoefte. Mensen moeten in een warm huis kunnen wonen. Maar toch, die mensen die nu de kachel dus bewust uitzetten. Wat zegt de minister tegen hen? Zegt hij tegen hen, beste mensen, zet die kachel maar gewoon aan. Het is een basisbehoefte. U moet in een warm huis kunnen wonen en u wordt daar volledig voor gecompenseerd. Zegt hij dat? Minister. Nou, voorzitter, ik kan natuurlijk ook niet altijd in de persoonlijke situatie van gezinnen kijken en de afwegingen die ze moeten maken. Het is natuurlijk heel pijnlijk als je de thermostaat niet meer aan durft te zetten omdat je bang bent voor de energiekosten die daar achterweg komen. En daarom is ook de invoering van het prijsplafond vanaf 1 januari zo belangrijk, ook voor deze gezinnen, omdat zij dan echt kunnen volgen hoeveel verbruik ik van maand op maand. Zit ik nog onder dat prijsplafond en heb ik daarmee ook een voorspelbare prijs voor de energierekening die je aan het eind van de maand moet betalen. En daarmee hoop ik dat we veel meer rust en zekerheid ook aan deze gezinnen kunnen geven dan met de compensatiepakketten die we dit jaar hebben gehad. Mevrouw Simons bij 1. Dank u, voorzitter.
Voorzitter, ik maak me zorgen over de chronisch zieken in dit land. Want gisteren kwam mij ter oren het verhaal van een dame die zei: ik moet kiezen tussen mijn zuurstofapparaat of de verwarming hoger zetten. En ik heb reuma. En dat zijn natuurlijk verschrikkelijke keuzes. En u zei net al, de minister zei net al, hij kan niet bij de mensen binnenkijken. Maar ik weet dat hij ook dit soort schrijnende verhalen kent en ze ook schrijnend vindt. Nou heb ik begrepen dat er allerlei compensaties zijn voor mensen die zich in zo'n situatie bevinden. Maar veel van deze mensen zeggen: als ik naar de gemeente ga, dan krijg ik nul op het rekest. De gemeente weet eigenlijk niet zo goed wat te doen en hoe aan deze verplichtingen te voldoen. Mijn vraag aan de minister is wat hij kan doen, al dan niet in samenwerking met zijn collega van SZW, om ervoor te zorgen dat gemeenten goed geëquipeerd zijn om juist deze kwetsbare doelgroep wel goed te helpen. Minister. Ja, voorzitter, een belangrijk punt hebben we ook vorige week in het begrotingsdebat met onder andere mevrouw Van der Plas over staan brainstormen eigenlijk van hoe kunnen we hier nou voor zorgen dat gemeenten zoveel mogelijk op dezelfde manier dit soort mensen ook ondersteunen. Dus ik heb ook opgepakt samen met de collega's van NSZW en VWS bij langdurige zorg. Kun je ook hier weer de best practices van gemeentes delen, zodat mensen toch ook zo goed mogelijk met maatwerk worden geholpen. En ook via de zorgverzekeraars kunnen ook vergoedingen worden aangepast. Daarover is de minister van Langdurige Zorg ook met die verzekeraars in gesprek om juist ook in het komende jaar in dit soort gevallen gewoon grotere tegemoetkomingen uit te keren. Mevrouw Simons. Voorzitter, dan zou ik eigenlijk aan de minister nog alleen willen vragen op welke termijn de consument, de patiënt in dit geval, daar iets van kan gaan merken. De minister. Nou, voorzitter, het gaat gelukkig dus ook op een aantal plaatsen wel al goed, hè, dat die hulp er zeker is. En ik zal aan de minister van Langdurige Zorg overbrengen de vraag of dat ze op een gegeven moment ook een voortgang aan de Kamer kan rapporteren. Ja, mevrouw Van der Plas, BBB. Ja, ik wil daar wel even op verder gaan, want inderdaad hebben de minister en ik een uitgebreide discussie hierover gehad. Maar nou hoor ik de minister weer zeggen over de elektriciteit. Maar het gaat bij heel veel mensen om gas. Mensen die reuma hebben, spieraandoeningen hebben, die moeten in een warm huis zitten. Die moeten warm douchen. En die kunnen dat bij de gemeente niet aantonen. Bij een zorgverzekeraar kun je laten zien dat je een nierdialyseapparaat hebt. Maar als je warm moet douchen, dan wordt er gewoon gezegd van ja, nou ja, sorry, moet u maar iets kouder douchen. En nou, ik heb vorige week al gezegd, ik ga niet rusten voordat deze mensen worden geholpen. En niet van het kastje naar de muur worden gestuurd. Dus ook maar uit bij de gemeente. We gaan even kijken welke gemeente wat doet. Dank u wel. Wat gaan we nou echt concreet doen voor deze mensen? Want die staan echt letterlijk in de kou. De minister. Voorzitter, ook voor deze groep geldt natuurlijk dat het prijsplafond wel degelijk ook gaat helpen vanaf 1 januari, ook voor het gasverbruik. We hebben ook eerder met de Kamer uitgebreid van gedachten gewisseld over met name heel veel medische apparatuur die mensen thuis gebruiken, die veel stroom vragen en waarmee dus het plafond, het volumeplafond voor elektriciteit niet afdoende is. Daarover lopen inderdaad gesprekken ook met de zorgverzekeraars en de gemeentes, omdat het ook bestaande regelingen zijn waarmee mensen gecompenseerd kunnen worden voor de kosten die zij maken. En voorzitter, met alle respect ook, ik heb de afgelopen 2 weken denk ik 4 keer in deze zaal gestaan om met mevrouw Van der Plas onder andere hierover van gedachten te wisselen. En ik ook nu weer zeg ik tegen haar, dat pak ik elke keer op en dat bespreek ik dan ook met de collega's in het kabinet die hierover bezig zijn met de verzekeraars en de gemeentes. Mevrouw Van der Plas. Ja, en het punt is dus dat er een groep mensen is die niet geholpen is met het prijsplafond. Dat zijn mensen die bijvoorbeeld net iets te hoog in het inkomen zitten. Wij gaan hier altijd gevoeglijk vanuit dat iemand met een handicap in de bijstand zit of niet werkt. Er zijn heel veel mensen die werken. En ook nu hoor ik de minister weer zeggen over de apparatuur. Dat kan inderdaad via de zorgverzekeraars, maar het gaat om het gas. Het gaat om het warm douchen en het gaat om het warme huis. Ik heb gezien, sorry voorzitter, en dan sluit ik af. Ik heb gezien dat volgende week een koude golf komt. Met temperaturen gewoon rondom het vriespunt. Meerdere dagen. Deze mensen staan nu voor de keuze. Ja, ik ga het toch maar zachter zetten. Of ik ga gewoon echt helemaal door het dak met Dank mijn... En nogmaals de vraag, en die heeft de minister minder van beantwoord. Maar ga hiermee aan de slag, want ik vind dit echt gewoon niet kunnen. De minister. Nee, maar voorzitter, we proberen natuurlijk, en dat is dan wel het voordeel van zo'n generieke regeling als het prijsplafond, dat je inkomenssituatie niet uitmaakt. Dat geldt ook voor dit soort voorbeelden, dat prijsplafond vanaf 1 januari. Proberen ook bij bijvoorbeeld de regeling van de blokaansluitingen zoveel mogelijk van de groepen die nu nog tussen wal en schip dreigen te vallen, ook mee te nemen in die regelingen, zodat zoveel mogelijk huishoudens of via het prijsplafond of via de blokaansluitingen geholpen zijn. En dan zullen er altijd nog individuele casussen of groepen zijn
die nog steeds met een probleem zitten. En dat proberen we zo goed mogelijk te ondervangen, of via regelingen vanuit de Rijksoverheid, of via de zorgverzekeraars of de gemeente. Maar ik kan ook niet garanderen dat we alle problemen gaan oplossen aankomend jaar, omdat het zo'n unieke situatie is. Maar we blijven ons best doen. En als u nieuwe voorbeelden heeft, dan vertrouw ik ook op, voorzitter, dat mevrouw Van der Plas of anderen dat bij ons aandragen, zodat we kijken of we alsnog wat extra's kunnen doen. Ja. Dan wil ik de minister voor Klimaat en Energie van harte danken voor zijn aanwezigheid hier en de heer Wilders voor het stellen van de mondelinge vraag. En dan heet ik de minister van Justitie en Veiligheid welkom in ons midden. Kijk. En ik geef mevrouw Michon Derksen van de VVD het woord. Zij heeft een vraag aan de minister over het bericht rechters en advocaten steeds vaker bedreigd. Het woord is aan mevrouw Michon Derksen van de VVD. Dank u wel. Dank u wel. Voorzitter, minimaal 1 keer per maand krijgt de deken van de Orde van Advocaten Zeeland-West-Brabant een telefoontje van een advocaat die is bedreigd. Alleen al in zijn arrondissement worden zo'n 10 vakgenoten beveiligd, omdat ze gewoon hun werk doen. Volgens onderzoek van de Nederlandse Orde van Advocaten had de helft van de advocaten het afgelopen jaar te maken met agressie, intimidatie of bedreiging. In de meeste gevallen door de eigen cliënten. Het artikel uit de Volkskrant van afgelopen zaterdag bevestigt dat zulke bedreigingen inmiddels schering en inslag zijn bij alle beroepsgroepen die elkaar in de rechtszaal ontmoeten. Het toont hoe risicovol het is geworden om de rechtsstaat te dienen. En ik heb ontzettend veel bewondering voor de mensen die ondanks dit gevaar elke dag opstaan om onze rechtsstaat te verdedigen. En die mensen moeten we veilig houden. Voorzitter, de Nederlandse rechtsstaat verliest op het moment dat advocaten, rechters of officieren geen zaken meer doen omdat de consequenties te groot zijn. Als zij geen nabestaanden en slachtoffers in grote liquidatieprocessen meer bijstaan omdat hun veiligheid niet geborgd kan worden. Sommige advocaten voelen zich niet gesteund door een deken of voelen zich ernstiger bedreigd dan uit de dreigingsanalyse door het OM volgt. En ik schrik, voorzitter, als ik lees dat advocaten onvoldoende kunnen rekenen op steun van de overheid bij hun beveiliging. Voorzitter, de medewerkers in het stelsel bewaken en beveiligen doen hun stinkende best om het bij te benen, maar lopen tegen de toegenomen werkdruk en grote capaciteitsproblemen aan. Maar advocaten, officieren en rechters moeten veilig zijn. En daarom vraag ik aan de minister. Dit kabinet heeft geregeld dat er vanaf 2022 185 miljoen extra gaat naar bewaken, beveiligen. Voorzitter, de hamvraag is dit voldoende voor de noodzakelijke versterkingen van de capaciteit? Wanneer is de versterking er? En kunnen we deze versterking versnellen? En het kost nou eenmaal tijd om de capaciteit op orde te maken. Dus wat doen we in de tussentijd met medewerking van in het bijzonder de KMAR, van Defensie. En wat is de mogelijke inzet van private beveiligers hierbij? En dan mijn tweede vraag. Spelen capaciteitsproblemen mee bij de beoordeling van de beveiligingsbehoefte die doorwerkt in de uiteindelijke zwaarte van de beveiliging? Of anders gezegd, wordt de dreiging ook niet lichtzinniger ingeschat juist vanwege de capaciteitsproblemen? Dank u wel. En dan geef ik woord aan de minister. Dank u wel, voorzitter. En ook dank voor deze vragen, voorzitter. Want rechters, advocaten, officieren van justitie, journalisten en alle anderen die onze rechtsstaat verdedigen, worden steeds vaker geconfronteerd met intimidatie en bedreigingen uit verschillende hoeken, waaronder de georganiseerde misdaad. En dat baart mij grote zorgen en dat deel ik volledig met mevrouw Michon Derksen. En ik vind het ook absoluut onacceptabel. Het beschermen van de rechtsstaat is één van volgens mij onze gezamenlijke prioriteiten en mijn persoonlijke prioriteiten als minister. En de impact van intimidatie en bedreigingen is zeer groot, voorzitter. En ik begrijp het goed als deze mensen ook overwegen of besluiten om dit belangrijke werk ook niet meer te doen. Ik begrijp het, maar het doet me pijn. Ik ben ook direct na mijn aantreden meteen in gesprek gegaan met mensen die ooit zijn beveiligd of die op dit moment ook bewaakt en beveiligd worden. Vooral ook om hun ervaringen op te halen, daarvan te leren en het ook in het stelsel zoals we die nu aan het moderniseren en aanpassen en verbeteren zijn, dat ook te verwerken. Voorzitter, het is echt onverteerbaar dat in onze vrije samenleving de hoeders van de rechtsstaat hun werk niet veilig kunnen doen. Of anoniem moeten doen, of in het uiterste geval, zoals gezegd, ervoor moeten kiezen om te stoppen. Ik kan er nog veel meer over zeggen, maar ik beantwoord liever direct ook de vragen, want daarvoor staan we hier. Maar mevrouw Michon Derksen weet dat dit mij zeer aan het hart gaat, dus dat ik liever heel veel meer zou zeggen. Zij begon met de vragen, er is heel veel extra geld geïnvesteerd in het stelsel. Is het genoeg? Kan het sneller? Wat gebeurt daar nu?
Voorzitter, er wordt op dit moment op hoog tempo worden de mensen opgeleid om ook toegevoegd te worden als beveiliger of bewaker aan het stelsel. En laat mij ook hier ook zeggen dat ik ook zeer veel bewondering heb voor hun professionaliteit en bereidheid om te staan voor de rechtsstaat en mensen te beschermen en te beveiligen die hun belangrijke werk weer moeten doen. Er komen steeds afgelopen eind november, begin komend jaar, komen steeds nieuwe mensen in het stelsel na een opleiding. Het is wel een specifieke opleiding, dus daar is natuurlijk wel tijd voor nodig. Maar daar zijn we dus op hoog tempo mee bezig. Alles daar waar we het kunnen versnellen, is versneld, wordt versneld. Ik hecht eraan om aan toe te voegen, en dat is ook de andere vraag geweest van mevrouw Michon Derksen. Zegt, wat gebeurt er nog in de tussentijd? Het heeft en aan de ene kant te maken met capaciteit. En ik sla nu voor dit gesprek even alles wat we doen om georganiseerde misdaad aan te pakken over. Maar dat is natuurlijk onderdeel van dit geheel. Ondertussen zijn we ook bezig om te kijken hoe we ons stelsel zoals we hem hebben kunnen verbeteren en professionaliseren en moderniseren. Dat betekent dat we ook kijken, en dat is ook een grote wens van mensen die al langere tijd bewaakt en beveiligd worden, om te kijken, kunnen we werken bijvoorbeeld met pakketten die veel meer gericht zijn op de agenda van iemand. En dat betekent voor de persoon zelf ook enige verlichting op sommige momenten, hopen we. Maar het betekent ook dat je je capaciteit dus veel slimmer inzet. En ik weet dat mevrouw Michon Derksen al deze elementen kent. Het staat in de brief van april en die is verder uitgewerkt in de brief van dit najaar. En nog de vraag was ook volgens mij, heeft ook het feit dat we de capaciteit niet op 100% in de zin van, er komen steeds nieuwe mensen bij het stelsel. Dus je zou ook steeds nieuwe mensen moeten hebben, wellicht die aan het bewaken en beveiligen doen. Levert dat nog issues op bij de bescherming en bij de dreiging? Laat ik het zo zeggen, voorzitter, de dreiging is altijd leidend. Altijd. En daarna kijk je wat is er nodig en daarna kijk je wat kunnen we met elkaar afspreken dat we gaan leveren. Maar de dreiging is en blijft leidend. En tenslotte was er nog een vraag, die vergat ik, dat is de samenwerking met privaat. En we versterken ook de politie en de Kamar blijven ook kijken naar privaat. Dus dat wordt op alle fronten wordt eraan doorgewerkt om te kijken, zijn daar samenwerkingsverbanden mogelijk? Wat ik daarbij, naast natuurlijk de positie die de overheid heeft en de verantwoordelijkheid die wij hebben, naast de werkgever en betrokkenen zelf in de beveiliging, vind ik ook belangrijk dat als je afspraken maakt met private partijen, dat je daar ook langdurige afspraken mee kunt maken, zodat die ook structureel doorlopen. Dat zijn elementen die we ook met elkaar aan het bekijken zijn en in de praktijk ook daar waar mogelijk gebruik van maken. Volgens mij had ik dan alle vragen gehad. Mevrouw Michon Derksen. Ja, dank u wel. Ik dank ook de minister voor deze heldere beantwoording. Maar voorzitter, voor een groep, dat laatste van het weekend, voor een groep wordt die dreigingsanalyse gemaakt door het OM, maar voor een andere groep door de NCTV. En waar zit nu dit verschil in? Wie is wanneer NZ en wie toetst er nou uiteindelijk of NCTV, dan wel het OM, de juiste inschatting van een dreiging heeft gemaakt of maakt? Want wat er natuurlijk achter zit, is wat als je het met deze analyse niet eens bent? En dat lazen we ook in het artikel terug. Dus wat kan dan de bedreigde doen? En dan rest mij nog 2 vragen, die zal ik hier gelijk achteraan stellen. Want het ging daar ook in dat artikel specifiek over de positie van advocaten. En die advocaten die kunnen terecht ook huiverig zijn om aangifte te doen tegen vaak ook de eigen cliënt. En hoe kunnen we de drempels rondom het aangifte doen door advocaten verlagen? En dan ook tot slot over die advocaten. Die hebben natuurlijk inmiddels ook zelf de nodige maatregelen genomen. Ook via de orde. Zo is er een meldpunt ingesteld voor bedreigde advocaten. En zij kunnen ook een weerbaarheidstraining volgen. Hoe ondersteunt het kabinet dit soort initiatieven? Voorzitter, dank u wel. De minister. Ja, voorzitter. Er zijn mensen die bewaakt en beveiligd, helaas bewaakt en beveiligd moeten worden, die onder het lokaal domein vallen. Die vallen dan onder het OM. En er zijn mensen die onder het landelijk domein vallen, nationaal beleid. En dat is dan onder de NCTV. En daar hebben we met elkaar afspraken voor gemaakt. En als mevrouw Michon Derksen dat nog eens scherp van mij wil hebben, kan ik het ook absoluut nasturen. Hoe wordt die onderverdeling nou gemaakt? Hoe werkt dat? Maar nog even terug, want de vraag ging over iets anders eigenlijk. Hè? Van, dat kan zo zijn, maar hoe werkt het nou met die analyse? Die analyse wordt gemaakt op basis van gegevens van bijvoorbeeld de politie. En in sommige gevallen bijvoorbeeld de inlichtingendiensten. Dus het is niet zo dat het OM of de NCTV zelf rondkijken en daarop hun analyses maken. Maar dat wordt gevoed door informatie en data van de veiligheidsdiensten en de inlichtingendiensten. En vervolgens is het zo, en dat vind ik echt een heel belangrijk punt, dat je degene die dan vervolgens bewaakt en beveiligd moet worden, zoveel mogelijk meeneemt erin.
maar eigenlijk nooit die hele analyse kunt delen. En ik heb hier als Kamerlid op de plek gestaan waar mevrouw Michon Derksen staat en tegen die minister gezegd, kan toch niet waar zijn? Ze moet toch die hele analyse kunnen gewoon meekrijgen om te snappen wat er aan de hand is en daar ook gevoel bij te hebben. Inmiddels snap ik, moet ik eerlijk toegeven, en ik weet dat mevrouw Michon Derksen dat ook zo ziet, zo bedoel ik hem niet, maar ik ken de zoektocht, waarom je niet alles kunt delen. Soms heb je te maken met bronbescherming, soms heb je te maken met een lopende zaak. Nou, we hebben al gezegd, dit zijn mensen die kunnen ook rechter zijn, advocaat, officier, kan betrokken zijn bij de zaak, ja of nee. Dus je kunt niet helaas zomaar die analyse delen. Wat ik een heel belangrijk punt vind in die hele modernisering waar we nu in zitten, professionalisering, is het centraal stellen van de persoon die bewaakt en beveiligd moet worden. Het klinkt als een open deur, maar eerlijkheid gebied te zeggen dat we dat in het verleden niet altijd deden. Wel de veiligheid, maar niet diegene meenemen zover als dat je kan in wat gebeurt er, waarom doen we dit? En dat is altijd beperkte informatie, maar je kunt nog steeds meer delen dan denk ik wat we voorheen deden. En ook vooral ophalen, wat heb jij nodig? En hoe kunnen we met elkaar in dialoog tot een pakket komen waarop jij zo goed als mogelijk kunt functioneren. Dus het domein maakt in die zin niet uit qua maatregelen, zeg ik richting mevrouw Michon Derksen. En het Openbaar Ministerie en NCTV kunnen besluiten tot dezelfde maatregelen. En ze krijgen via dezelfde bronnen de analyses. Mevrouw Michon Derksen. Ja, voorzitter, ik had nog twee andere vragen gesteld over de advocaten. Die had ik allemaal tegelijk gedaan. Ja. Zal ik ze... Ja, want dat is... aan de ene kant wat we doen is, want het ging over wat doen we om advocaten bijvoorbeeld te ondersteunen, dat ze ook makkelijker aangifte kunnen doen, in de weerbaarheidselementen, bijvoorbeeld training en dergelijke, ook verder kunnen ontwikkelen. Het is altijd en. En zoals ik al zei, op de eerste plaats is het ook voor de persoon zelf ook te kijken, wat heb ik nodig, wat kan ik zelf doen om mezelf beter, veiliger te houden, aan de werkgever en daarna ook aan de staat. Nou, JNV vanuit mijn ministerie wordt subsidie gegeven voor de NOVA Taskforce. En dat betekent dat via die taskforce worden bijvoorbeeld die weerbaarheidstrainingen gegeven. Maar er worden ook scans gemaakt van kantoren om te zien waar zitten de kwetsbare plekken, waar kan je het beter beveiligen, verdedigen. Dus een noodknop. En er komt ook bijvoorbeeld begin volgend jaar speciale training voor mensen die nieuw op een kantoor komen, bijvoorbeeld stagiaires. Dus er wordt heel veel aandacht aan besteed. En daarnaast vallen ook een heleboel van de groepen waar we het over hebben, zeker ook de advocaten, onder veilig publieke taak. En ook onder de landelijke afspraken die het OM en politie met elkaar hebben. Waarbij betekent dat je ook op laagdrempelige wijze aangifte moet kunnen doen. Daar waar mogelijk ook een hogere straf wordt geëist. Tot 200% is de mogelijkheid. Dus er wordt juist heel veel aandacht besteed. Ook en aan de preventieve kant. Maar ook mensen helpen op het moment dat er dat er een dreiging is. Of nog erger dan dat. Mevrouw Michon Derksen. Ja, dank u wel. Ik dank de minister voor haar heldere beantwoording. En ik merk ook aan haar de urgentie of de drive om dit met alles wat we in ons hebben aan te pakken, omdat het niet zo specifiek is, vreselijk wie ook bedreigd wordt, maar juist deze beroepsgroepen die deze bedreiging en deze intimidatie meemaken, gaat veel verder dan dat. Daarmee moeten we echt alles op alles zetten om ook onze rechtsstaat te beschermen en zorgen dat juist deze mensen hun werk dag in dag uit kunnen blijven doen. Ik dank u wel. Dank de minister. En wij danken mevrouw Michon Derksen voor het stellen van de vraag. En er is een vervolgvraag van de heer Sneller, D66. Ja, bij dat laatste sluit ik me aan, want het is goed om elke keer te markeren niet normaal te gaan vinden. En dat lijkt het soms wel te zijn geworden voor deze mensen. In het artikel wordt heel duidelijk dat het piept en kraakt in dat stelsel bewaken en beveiligen. En de minister zegt, we gaan de komende jaren veel geld ervoor uittrekken, maar 2 weken geleden laat ze aan de Kamer weten dat we dit jaar niet eens al het geld uitgeven. En als we dan alles op alles zetten, dan vraag ik toch aan de minister, hoe kan het dat we dat dit jaar niet uitgeven, terwijl er zoveel behoefte is in dat stelsel? De minister. Ja, voorzitter, als we kijken naar, we hebben de commissie Bos een tijdje geleden gehad, dat was volgens mij nu 1,5 jaar geleden. Dat ging voor mijn gevoel meer over de reparatie aan het stelsel. Sindsdien zijn we ook bezig met het professionaliseren en moderniseren van het stelsel. En daarin zie je ook dat geld gaat heel veel verschil maken. En dat geld wordt ook nu uitgegeven en er worden mensen opgeleid. En dat hebben we niet, en dat ik weet dat de heer Sneller dat weten, niet vandaag of morgen rond. Maar ondertussen, het verbeteren van het stelsel en alle elementen waar we het over hadden, dat zijn echt systeemverbeteringen. En daar is ook wel geld voor nodig, maar dat is niet de kern. De kern is beter samenwerken, beter informatie delen, kijken hoe we het nu hebben georganiseerd, agenda leidend laten zijn, kijken naar verschillende pakketten, zoals ze bijvoorbeeld in Engeland hebben, maar ook in Italië hebben. In Nederland hebben we een beetje gechargeerd gezegd, een beetje alles of bijna niets pakket.
Terwijl heel veel mensen die in het stelsel zitten ons ook vragen, kijk nou gewoon naar mijn agenda en probeer daarop aan te passen. Dat geeft mij ook af en toe wat verlichting. Dus al die elementen zijn we op dit moment mee bezig. En iedereen die we er kunnen vinden, ook die opgeleid wil worden, is meer dan welkom. En zoals gezegd, begin volgend jaar weer 15 nieuwe mannen en vrouwen die weer toegevoegd worden. We zijn ook met de KMAR samen aan het kijken, kunnen we nog slimmer samenwerken. Dus er zit in ieder geval niemand stil. De heer Sneller. Nee, en toch wordt het geld niet uitgegeven terwijl het er wel voor gereserveerd is. En ik bedoel, de organisatie lijkt me heel erg goed om dat te gaan verbeteren. Dat rapport is overigens inderdaad al 1,5 jaar oud. Maar het is wel degelijk ook een capaciteitsgebrek. En dan vind ik het toch verbazingwekkend dat dat niet kan worden uitgegeven, terwijl we de komende jaren juist nog meer geld er gaan uitgeven. De andere vraag die ik heb gaat over wat Royce de Vries ook aangeeft en wat advocaat Korver zegt. Mensen gaan niet naar de overheid om zich te melden als advocaat. Want die kunnen niet eens hun kroonjuweel veilig houden. En nou wil deze minister, en daar gaat het ook over in dit artikel, die kroongetuigenregeling uitbreiden, terwijl dat stelsel bewaken, beveiligen, piept en kraakt. En ik vraag toch aan de minister, ook als zij dit artikel weer leest, is dat nou de juiste prioriteit op dit moment en de juiste volgorde? Minister. Absoluut. Omdat ik moet luisteren naar de praktijk. Ik bedenk niet deze dingen ergens in een toren hier in Den Haag. De praktijk, de mensen bijvoorbeeld van de opsporing van het OM geven aan, geef ons meer ruimte om bijvoorbeeld te kunnen werken met kroongetuigen die de kleine vissen zijn, die je uit het netwerk haalt en die ons kunnen aanduiden, gewoon laten zien waar gaat het geld naartoe. Dat geeft ons veel meer mogelijkheden om zo'n netwerk op te rollen. Dus ik vind dat we daar naar moeten luisteren. Dat is mijn mening. Nou, daar hebben we dat zo gewogen mogelijk gedaan. En daarbij ook gezegd, en we hebben het hier ook kort met elkaar over gehad, maar we gaan nog langer natuurlijk over spreken. Want dit punt van de heer Sneller is volledig legitiem. Die heb ik ook in de brief over de verbreding van de kroongetuigenregeling heel erg expliciet opgenomen en gezegd, we gaan dus niet streven naar meer kroongetuigen. Dat zou ook een raar uitgangspunt zijn. Het moet vooral efficiënt zijn en effectief. Het moet juist echt iets opleveren. Dus het gaat erom dat je binnen de huidige kaders het OM meer ruimte geeft om daar een afweging in te kunnen maken. Dus het is niet gezegd dat er dan meer kroongetuigen gaan komen en dus meer bewaken en beveiligen. Ondertussen zijn we wel bezig. Want 1,5 jaar geleden kwam het eerste rapport. Maar sindsdien is er ontzettend veel gebeurd. U heeft in april en onlangs van mij brieven gehad waarin al die stappen staan. En we gaan echt niet stilstaan hierop. Zoals mevrouw Michon-Derksen al zei en de heer Sneller ook. Dit is een van onze grootste. Dit zijn we gewoon verplicht om dit goed te doen. Daar kan je niks anders aan, daar kan je niks aan afdoen. Dat betekent dat we doorgaan. Er zijn grenzen aan wat in de uitvoering kan. Zoals we ook wel bij de politie zien. Hè. Daar hebben we ook heel veel geld vrijgemaakt voor alle andere takken van de politie. En we zouden allemaal willen dat het sneller kan. Maar mensen moeten ook opgeleid worden en opgenomen kunnen worden in de organisatie of in dit geval in het stelsel. Dus daar blijven we voor gaan. Maar laat ik even nog wel gewoon toevoegen. Er is echt niemand in dit hele domein die denkt, er kan wel een tandje bij, er is niks aan de hand of het komt wel goed. Iedereen is dag en nacht bezig, waar kan dit slimmer en beter? Want uiteindelijk, en ik eindigde denk ik waar de heer Sneller mee begon, het is niet normaal. Het is absoluut niet normaal en het is goed om dit te blijven herhalen, dat wij dus in ons land advocaten, journalisten hebben, rechters, die niet vrij uit hun werk kunnen doen. En toch doorgaan, want ze kunnen ervoor kiezen om te stoppen. En ook dat zouden we begrijpen, zouden we respect voor hebben, want je hebt hier niet voor getekend. En dan nog heb je zoveel mensen die zeggen, ik laat me niet intimideren. En voorzitter, ik heb het bij de begroting hier gezegd, dat betekent niet alleen iets voor die mensen, wat al heel impactvol is. Je bent je vrijheid kwijt. Maar het betekent ook voor hun gezin, hun familie, hun vrienden. Mensen die niet mantelzorg kunnen geven aan een moeder, omdat ze gewoon die bewegingsruimte niet hebben. Mensen die hun kinderen niet naar school kunnen brengen of een hond niet kunnen uitlaten. Dit is de werkelijkheid en dit is ook waarom ik blij ben met dat ik hier weer kan staan. Maar vooral naar de Kamer terug zal komen met alle plannen om het alleen maar beter te maken. Dank u wel. Wil ik de minister bedanken voor de beantwoording van deze mondelinge vraag. Er is nog een mondelinge vraag aan de minister van Justitie en Veiligheid bij aanwezigheid van de staatssecretaris. Naar aanleiding van onbeantwoorde schriftelijke vragen van mevrouw Van der Plas van BBW. Inzake het opstarten van een mediation traject met het COA Rijk en gemeente Westerwolde. Het woord is aan mevrouw Van der Plas van BBW. Dank u wel. Ja, het is een mooi instrument dat als je vragen niet beantwoorden binnen 6 weken, dat je gewoon in het vragenuur terechtkomt en dan moet de minister gewoon naar de Kamer komen. En daarvoor zijn we hier vanmiddag. Voorzitter, een aantal gemaakte afspraken vastgelegd in de bestuursovereenkomst tussen het COA en de gemeente Westerwolde inzake het COA-complex in Ter Apel. Het COA staat voor Centraal Orgaan Asielzoekers. Worden meer dan incidenteel niet nagekomen door het COA.
Bijvoorbeeld zonder bouwvergunning paviljoens neerzetten, meer dan 2000 vluchtelingen toelaten en het inhumaan verblijven van vluchtelingen op het gras. En daarmee worden de gemeenschap en de gemeente en met name het dorp Ter Apel opgezadeld met het niet optimaal uitvoeren door de taken van het COA. Zowel de dorpsbewoners als de vluchtelingen worden hierdoor zwaar gedupeerd. En bovendien is de overlast van een kleine groep vluchtelingen in Ter Apel dermate groot dat het draagvlak voor opvang bijna nihil is geworden. Ter Apel is wanhopig. En de psychosociale druk, ook voor de werknemers van het COA, daar ter plekke is onacceptabel geworden, geeft de gemeenteraad van Ter Apel aan. Overleg tussen de gemeente en het management van het COA heeft tot nu toe niet tot adequate oplossingen geleid. En op 28 september nam de gemeenteraad een motie aan die het college van B&W opdroeg om binnen 4 weken een mediation traject op te starten en die voor 31 december af te ronden. En eiste dat het COA en de overheid per direct alle afspraken nakomen die in de bestuursovereenkomst zijn afgesproken. Inmiddels zijn we 6 weken verder en is de gemeente Westerwolde een kosten-batenanalyse gestart van de COA-locatie. En alles wijst erop dat het Rijk op ramkoers ligt met de gemeente Westerwolde. Met als mogelijk resultaat dat het fragiele kaartenhuis van de asielketen ineenstort. En mijn vraag aan de minister is dan ook: is het kabinet zelf nauwgezet betrokken bij de mediation met de gemeente Westerwolde? Wat is uw visie op het mediation traject? En wat gaat het kabinet doen om de situatie te verbeteren? En is het kabinet bereid om nu gewoon door te pakken? Woord aan de minister. Dank u wel, voorzitter. En om te beginnen is het denk ik netjes om te zeggen dat het me spijt dat het kabinet niet in de gelegenheid is geweest deze vragen tijdig te beantwoorden. Mevrouw Van der Plas heeft gelijk, dan is dit een erg goed instrument. Maar laat ik wel zeggen dat we, en mijn collega de staatssecretaris het ook op zeer korte termijn natuurlijk alsnog zal doen. Wellicht goed om toe te lichten, voorzitter, dat een van de redenen om nog even te wachten met antwoorden was dat het COA, het Centraal Orgaan Opvang, in afwachting was van een voorstel van de gemeente. De gemeente heeft, zoals ik heb begrepen, na het verzoek van de gemeenteraad aan het college, de nationale ombudsman gevraagd om te helpen bij mediation. De betrokkenheid van de nationale ombudsman, de heer Van Zutphen, kan helpen om een zekere kwaliteitsborging en onafhankelijkheid ook in het traject te brengen. En ik denk dat dat een goede zaak is. Vorige week was de staatssecretaris met de bestuursvoorzitter van COA op bezoek bij het college en de fractievoorzitters van de gemeenteraad in Westerwolde. En daar is ook stilgestaan bij het voorgenomen traject. En deze week spreekt de bestuursvoorzitter van COA, de heer Van Zutphen, over het traject. Voorzitter, ook het COA hoopt uiteraard dat het traject heel snel van start mag gaan. Die samenwerking met de gemeente Westerwolde is niet alleen het COA zeer dierbaar, maar uiteraard kan ik vanuit deze plek zeggen ook het kabinet. Wij zijn hen zeer erkentelijk voor het mogelijk maken van het aanmeldcentrum. En het is ook echt te betreuren dat het gezien de operationele situatie tot momenten leidt die voor de gemeente daar onacceptabel zijn. En ik ben daar zelf geweest, ik weet waar mevrouw Van der Plas ook op doelt. En ik weet dat de staatssecretaris daar heel vaak ook aanwezig is. En het is heel veel respect voor iedereen. En mevrouw Van der Plas noemde ook de medewerkers van COA, IND en de mensen die daar rondlopen. Heel veel respect voor iedereen die daar het beste van maakt. Mag ik nog even toevoegen, voorzitter, dat inmiddels ook sprake is van een verbetering van die situatie rond het aanmeldcentrum. Sinds een paar maanden heeft ook bijna niemand meer, volgens mij geen asielzoekers meer op het gras geslapen. De sporthal is niet meer nodig om personen onder dak te krijgen. En ook de bufferlocatie Marnewaard heeft sinds korte tijd, sinds kort enige reservecapaciteit, moet ik zeggen. Dat wil niet zeggen dat het opgelost is, dus dat die vragen niet relevant zijn, maar het leek me goed om dat nog ook even toe te voegen, voorzitter. Dan nog even specifiek, ik heb denk ik de meeste zaken gezegd. De mediation is dus tussen COA en gemeente. En wij doen er ook alles vanuit het kabinet aan. En ik weet dat dat in andere debatten vaak langskomt om de opvangcapaciteit te vergroten. En de afgelopen periode wordt wel voldaan aan de bestuursovereenkomst door onder die 2000 te zitten. Maar nogmaals, het is duidelijk waar de vragen op doelen en de situatie. Daar zijn we allemaal ook bij geweest. En het is goed om het in beslotenheid nu te laten verlopen, zodat het vertrouwen ook daar hersteld kan worden en goede afspraken gemaakt kunnen worden. Ik denk dat ik daarmee voor nu, hoop ik, de vraag heb beantwoord. Mevrouw Van der Plas. Ja, dank u wel voor de antwoorden tot zover. Als de ombudsman gevraagd is, dat is op zich natuurlijk helemaal prima.
Maar de gemeenteraad heeft het college opgedragen om voor 31 december met een oplossing te komen. En dat lijkt me dan vrij onhaalbaar. En de gemeenteraad die heeft ook gezegd, in ieder geval de fractievoorzitter ook van de grootste partij in Westerwolde, dat ze ook overwegen naar de rechter te stappen. Maar beseft het kabinet dat het sluiten van de COA-locatie in Ter Apel, mocht daar een uitspraak over komen, als de gemeente naar de rechter stapt, wat voor crisis dat oplevert in de asielketen? Want dan is er echt een groot probleem. Dus het lijkt mij wel dat de minister en het ministerie er alles op alles zet om die afspraken gewoon, niet alleen nu, maar gewoon ook in de toekomst na te komen. De minister. Voorzitter, dit deel ik zeer met mevrouw Van der Plas. En ik weet dat mijn collega de staatssecretaris dat al heel scherp voor ogen heeft. De keren dat ik deze zomer in Ter Apel was, ging het natuurlijk ook hierover. Hè, ook over die situatie. En dat is precies de situatie waardoor het onder druk komt te staan. Wij wachten op dit moment op de gemeente. Die is als eerste aan zet om het traject te starten. Vandaar dat ik net het hele proces dacht te kunnen schetsen. En we zullen ook zorgen dat we natuurlijk die vragen zo snel mogelijk goed beantwoorden, zodat mevrouw Van der Plas het ook terug kan lezen. We wachten dus op de gemeente. Wij zullen er meteen op reageren. Ik kan namens de staatssecretaris zeggen dat het in ieder geval niet aan ons, laat ik hem even gechargeerd zeggen, voorzitter, maar aan onze kant, aan ons zal liggen dat er enige vertraging is of op een andere manier wordt omgegaan hiermee. Zodra de gemeente zover is, kan de mediation wat ons betreft, wat COA betreft, direct van start gaan. En de verantwoordelijkheid daarvoor ligt bij het college, maar aan onze kant is daar geen enkele belemmering. Mevrouw Van der Plas. Nee, kijk, nou legt de minister het heel handig natuurlijk. Dat snap ik. Van ja, dat is een zaak tussen COA en de gemeente. En daar moeten we dan verder niet tussen zitten. Maar dat traject tussen COA en de gemeente, dat loopt gewoon helemaal spaak. Dat is al gewoon maanden aan de gang. En de consequenties van het falen van de mediation eventueel komt wel 100% op het bordje van het kabinet. En ik wil de minister er toch op aandringen om niet te zeggen van nou, we wachten even rustig af en we kijken wel, maar gewoon door te pakken op deze onderhandelingen. Want de consequenties kunnen gewoon enorm zijn. De minister. Ja, en volgens mij moeten die ook absoluut niet onderschat worden. En dan hebben we het nog niet eens, waar mevrouw Van der Plas terecht al over begon aan het begin van haar inbreng, over de betrokkenheid van al die mensen die daar werken en die het ook gewoon nodig hebben. Hè? Dus het is voorzitter, die naleving is voor mij, voor mijn collega de staatssecretaris, voor COA en voor alle partijen in de asielketen van groot belang. Dus er is absoluut niet een houding van we zien het wel. Ik denk dat het juist heel goed is dat mediation en dat de ombudsman ook daarin een rol gaat spelen, dat dus kan gaan starten. En er worden ook die hele intensieve gesprekken gevoerd op dit moment. En ik krijg hier nog door van de mensen van de staatssecretaris dat de meest recente gesprekken ook nog afgelopen maandag waren. En toen was de staatssecretaris zelf ook in Ter Apel. Dus wij nemen alles wat mevrouw Van der Plas zegt, denk ik ook als extra aansporing en ondersteuning om dat wat wij ook kunnen doen vanuit onze rol zo goed mogelijk te doen. Mevrouw Van der Plas, tot slot. Ja, tot slot. Vorige week maandag, voordat ik iets zeg wat niet helemaal klopt. Ja. En tot slot, de gemeenteraad, in de breed aangenomen motie van de gemeenteraad staat bijvoorbeeld ook dat er in een nieuwe versie van een bestuursovereenkomst, dat er preventieve maatregelen moeten komen ter voorkomen van overlast, preventieve maatregelen ter voorkoming dat het aantal van 2000 plaatsen van vluchtelingen wordt overschreden, structureel voldoende opvangplekken elders in Nederland, preventieve maatregelen ter voorkoming van een psychosociale werkdruk van de vluchtelingen, maar ook zeker van het personeel van Ter Apel en omgeving. En mijn laatste vraag is, wat kan de minister beloven aan de gemeente Westerwolde en de inwoners van Ter Apel in het bijzonder en de medewerkers van het COA die hier ook gewoon onder lijden onder deze situatie? Ja, de minister. Nou, voorzitter, wat ik vooral kan beloven is dat we knijterhard dag en nacht werken om ervoor te zorgen dat we, zoals mevrouw Van der Plas weet, meerdere aanmeldcentra openen in ons land. Dat we zorgen dat we kijken op alle mogelijke manieren